Zou je eerst even vaststellen willen? Ja, ik ben Jan de Wilde, voorzitter van het Scootsie-museum. En sinds 1998 bestaan we en dat is nu 24 jaar. Het is jouw de opening? Nou, de opening is officieel een open dag. En juist hieronder hebben we een feesthand voor alle vrijwilligers. En dat is wel een beetje de kurk waar we op draaien. Zonder vrijwilligers zouden we hier net 24 jaar bestaan hebben. Wat baat je? Wat is hier ooit te zien? Nou, alle historie van het Scootsie en van de Scootsies, dat is hier te zien. En ja, dat proberen wij voor de volgende generatie iedere keer weer trots te vertellen. Dat is omdat dit een touw met 4 strenen is. Maar die gaat dus mee, die gaat er niet tegenin? Nee, die gaat ook tegen de draad in. Maar kijk, deze die is daaronder doorgegaan en deze gaat onder allebei door. Omdat je 4 hebt. Omdat je 4 hebt, ja. Maar er wel opzetten. Ben ik best een mutten trouwens. Ja. Je kan aan peerlitsjes. Maar die krijgen ze. Ga ik dan even op de bier komen? En nog hier? Oh, dank u wel. Het is binnen en boeten. Het is binnen en boeten. Boeten hebben een aantal scootjes. Nou, ik sta hier op de Eerbeline. Dat is het beurtschipje van vroeger. En daar hebben we een replica van gemaakt. En dat is in 2009 in het water gegaan. En sinds 2021 hebben we de risico, dat is schonken door zeker heerschap, hebben we helemaal weer omgebracht in de oude stad. En sinds deze week leidt de opvolger van de Eerbeline, het Dwarp Grauw, het ijzeren beurtschipje leidt je ook. En daar zullen we nu ook op passen. Wordt er alleen maar op pas of wordt er ook met vaart? De risico daar varen we net mee, die leidt je voor het museum in het wetter. En die ken er ik net bij, maar dat is echt een museumstuk. Je wordt met veen. En dat is ongeveer een 30 keer per jaar, maar we gaan ook naar evenementen. Met name de turfdagen in Appelskeer, de admiraliteitsdagen in Dokkum. En we varen 6 keer in het jaar met opstappen. Dus mensen die denken, ik wil mij te varen met de Eerbeline, die kunnen aanmelden. En dan kan er maximaal per keer 12 mei en dan varen we weer in Oorveen. Op de straat van Gibraltar, langs Italië, langs Griekenland, kwamen ze in de Zwarte Zee. En dan gingen ze over de Caucasus heen. En zo kwamen ze in de Kaspische Zee. En daar in die Kaspische Zee, daar stroomt de breedste rivier van Europa in uit. En dat is de Wolga. En bij die Wolga, daar speelt zich deze dramatische liefdesgeschiedenis af. Er was dus een oude Rus en die leefde in de Caucasus en was verliefd op Olga. Hij zei, ik wil met je trouwen, zus. Dus geef me nu een gouden kus. En dan spring ik in de Wolga. Hey, Olga, als jij niet van me houdt, dan spring ik in de Wolga. Ik vind je zo koud. Jou wil ik me contradelen. Dansen en de bananijka spelen. Hey, Olga, als jij niet van me houdt, dan spring ik in de Wolga. Ik vind je zo koud. En Olga zei... Nee, dankjewel. Ik blijf veel liever vrijgezel, want ik zie meer in Iwan. Niks door jou. Aan hem schenk ik mijn hart misschien. Hij houdt tot 's avonds 9:15. Mijn hand vast op de
zit ook in rode wijn. Lekker. Dus zo nu en dan een wijntje is heel goed voor je. Ja. En dan heb je, nou, je krijgt dan de witte zeilen, wat een beetje kleuren. Bruin, donkerbruin. Het is net hoe lang dat ze erin liggen. Dus niet het is puur een conserveringsmiddel. Want de kartonnen zeilen zijn allemaal wit. En dan krijg je, als ze nat worden, dan beginnen ze te scheuren en te schimmelen. Het weer komt erin, je krijgt het er nooit meer uit. En dan krijg je, dan ga je dit doen, tanen. Dan moet je elk jaar tanen? Nou, niet elk jaar, want deze is al heel lang geleden. Volgens mij al 10, 15 jaar geleden gedaan. En dat is met dat stukje zeil ook zo. Okay. Die heb ik zelf toen ook nog gedaan, 15 jaar geleden. Ook weer met een overdag. En die scootjes, varen die nog met kartonnen zeilen? Nee? Allemaal draken. Allemaal kunsten? Ja. Dat is veel te zwaar. Heel zwaar. Ja. Oude ambachten. Ja. Mooi werk. Mooi werk. Ja. En mijn roer in die pot. Ja, dat moet. Ja. Dat er een beetje kleuren krijgt. Maar dit is wel een mooi spul hoor. Het lijken wel diamanten. Ja. Een soort stenen uit Zwitserland. Ja, breekt het zo. Ja. Nou, dat los je gewoon op in het water. En dan een beetje roeren en dan nou, je krijgt dezelfde bruine kleur. We zijn hier in de Boppenzeil van het Scootjemuseum en je staan bij eigenlijk zo'n scootje wat hier uiteindelijk bouwd is en wij dus op zorgen dat er dus turf op leidt. En dat weer een van de dingen die men een heel soort verveert in die tijd. Daar is het eigenlijk een beetje mee begonnen. Ja, het is wel een van de eerste dingen, maar daarnaast weet ik bieten en ze brachten terpmodder voort. Dus het weer alle soorten dingen wel, maar met name turf een van de belangrijkste dingen toen in die tijd. Maar dat weer een belangrijke brandstof. Er is ook een expositie? Ja, hierboven hebben we dus een expositie en dat gaat over 25 jaar Scootjemuseum. Wij nemen het eigenlijk een wisselexpositie, dus iedere jaar hebben we een oren expositie en dit hier echt 25 jaar Scootjemuseum. En eigenlijk het hele verhaal vinden wij waarom. Ja, wat ik bijzonder vind is wel dat we hier het verhaal vertellen naar de volgende generatie. En uw oud-voorzitter zei wel eens, en dan minder je met squal bent en zijn die juffrouw Oudbloeien. En dan zei uw oud-voorzitter, je mij oorlog aankomen uit Melisseletten. Dus wij hebben hier van alles wat. En wat mij heel nauw in het heet leidt buiten, dat is de replica van, dat is de Ebeline. Ik ben Dirk Borneman. En mijn paken die wie een Dirk Blom. We gingen altijd met paken met vakantie, met Heid en Memmendy. En dan gingen we uiteindelijk vanuit Hiltenwij naar Jennewoord, heen en waarom. En dat weer de vakantie. Ja, we moesten natuurlijk met de opdrukker, wie het zo. En dan wie we eerst in Heeg, en dan wie we in Snits. En dan wie we in Grauw, en dan wie we in Jennewoord, en dan wie we in Jennewoord. En dan lijden we voor Jennewoord bij het Sluiske. Dus zie je dat Sluiske er nog in. En daar laaien we voor. Ik weet het nog precies. En daar mochten we, daar laaien we dan met de kop. Ik zei een beetje skiën in rijden. En nou, dat weer het. En dan gingen we weer om. En dat weer de hele vakantie. Dat weer de 2 weken om. Waar wie dan zo'n slierplaat? Nou, die zit helemaal achterin. Maar volgens mij hier stond de kaart en wie hier uiteindelijk. Wat ik nu zit, daar weer eigenlijk het slierplaat. Dat weer achter het kaboefje. En daar zitten 2 dwarkjes in en dat kost uiteindelijk in bed. Hè? Nou, die beiden weten uiteindelijk maar lies, want uiteindelijk lang uit lezen, ja, ik weet toen nog maar lies. Maar als ik nooit lezen moest, dan moest ik uiteindelijk heel wijs zitten. Huh? Zo lies weer die rond. En uiteindelijk, ja, dan liet ze een potkacheltje erin en ja, dat weet ik uiteindelijk zo sober mogelijk uiteindelijk. Maar je vreeg hoe oud dat je bent? Ik word 83.
is wel een mooi Scotland dat je daarin dit meemaken gaat. Ja, maar ik weet het nog aan de dag van Juster. Het gaat wel indruk maken. Zeer indruk. Ik vind het altijd een prachtig mooi vakantie. En die vrouw, Jouwert, die kwam hierheen en ze praten mooi Nederlands. We zeiden, meneer, je moet die vlag maar ophangen in het museum, want anders gaan ik dood en mijn kinderen geven er niks om. Maar ik weet nog wel heel goed hoe mijn moeke gehuild heeft toen mijn lietse broertje verdronken is. Tussen Waal en Skip, daar lagen we maar 50 centimeter in het turfland. Maar zijn klompjes dreven daar nog. En toen moesten wij wel een half jaar varen met die vlag achter op het schip. En je kan wel zien, die vlag is ook kapot wapperd door de wind. Maar de wind had ook de traan van Moeke metgenomen. En toen na een jaar, ja, was Moeke niet zo verdrietig meer, want toen kregen wij weer een nieuw broertje. Aan het materiaal kleeft een verhaal. En straks zit het hele museum vol verhaal. Die roef, daar zit de oude skipper, Jeenswagen, Lammertswagen. En die zitten daar op een stoel en op les zei, daar zit dus mij altijd, want dat is hun roef, de roef van Langwar. En die stond daar in de sporen, in stikken en in gedeelten en we hebben hem hier weer opgebouwd en in de oude sfeer. En die oude skipper, 84 jaar, die herkende onmiddellijk de sfeer van vroeger. Materiaal, mijn verhaal. Vroeger deden we op een boerderij, moesten zij altijd helpen met touw draaien. Ja. En dan deelde dat aan de bietenmolen vast. En dan moest ik beet horen op mijn stok. En dan Ja, we binnen er. ja, en hetzelfde principe. Hetzelfde principe. Ja. Nou, nieuwe poging. Alles, maar nou ligt het goed. Draait er maar. Het ligt goed. Orgaan, orgaan. Ja. Een heel mooi draaien touw. Heel mooi zware touw hebben we nog. En sterk touw. Doe maar, jij draaien maar. Oma. Ja, dat hebben we vanmorgen niet. Helemaal zelf niet. Neem maar op jou van de punt. Ja. Zijn nou in die hitte eigenlijk? Ja,
Chris Ruardi. Vrijwilliger hierbij? Vrijwilliger hier en ik heb vroeger een scootje gehad en dat laai ik altijd. Ik ben terug eigenlijk enthousiast worden van het scootjeszeel. En toen kon ik wie altijd, vroeger ik wie altijd aan een scootje, wil altijd aan een scootje hebben. Maar ja, dat kost nogal wat een scootje en daar kwam er nooit van. En toen kocht ik mij toen kocht ik op een gegeven moment van de schouw van mijn zwager, die kocht een grote kajuutschouw. Die mocht ik mij op vakantie. Nou, dat vond ik wel best. Ik koop bij Agekoek zielen op al die scootjes, dus ik hoorde nooit meer een scootje nog. Nou, dat wordt net lang. Of ik hier een scootje kocht, want ik kon het net letten. En dat was een heel mooi lied, Skipke. En dat kwam hier te lezen. En zo kwam ik een beetje bij het museum terecht. Waar je jong? Leimuiden, dat is een plakje in Holland, in Zuid-Holland. Net zo ver van Schiphol. Ja. En dan toch hier vrijwilliger. Wat maakt het dan hier zo speciaal? Ja, nou ja, het is de warmte. Het is gewoon warm. Het is een warm nest hier. Alle aardige mensen. Ja. Want joh, kom je net alleen? Nee, mijn vrouw is een Hollandse. Maar die is echt enthousiast en die visiteert nooit over iets. Ja, maar die, hey. Nou, fijne dag, joh. Ja, heel ik hè. Mooi. Ontzettend.